Oké, dan zijn we nu rijdt om dat Donair vlees uiteren. Ik weet dat wezen wat dat is. Dat zou je einfach enteren. En dan koop je gleich een oregano, want dat is wat de mank is. En wenn ich oregano gleich, dan wordt het dan uitloten, maar dan wordt het zo smaak als dat in Griekenland of in Griechenland. Zo, nu weet je wezen wat het vlees uiteren. Dank Okay, dit is wat we hier aan broten. We hebben hier 1 kilo oder 2 Pfund gjemolded rindflesh, 2 teeläppel groova päppa, 2 teeläppel zippelpulver, onion powder, 2 teeläppel garlic powder, schisnick pulver, 2 teeläppel salt, 2 teeläppel paprika, 2 teeläppel cayenne pepper, dat is een roda päppa. En waar je niks dat leggen, dan krijg je dat een beetje weniger. En hier hebben we 2 teeläppel oregano. En daar hebben we een halve kuffel brot kjremels. Nu hebben we dit alle hier maar een vleesscheren en dat zeer dicht kneden. En dan zijn we eruit. Oké, dan nemen we den peper, dat schisnickpulver, zippelpulver, salt, paprika, cayenne, roda pepper, oregano, dat is een van de wichtigste. En dan hier de broodkruimels. En dan wat we dan doen is dan mixen we dat. En dan doen we dat kneden. Zeer kneden, wat de deeg of een beetje raakrig te worden. Dit is niet een beetje klapser hier. Dit mag nog dergelijke gekneed. Zeer dergelijke gekneed, wat de of een beetje zo raakrig te worden. Ik wil je wijzen, dat wordt een paar minuten duren. Goed, kijk maar, nu hebben we dat zo duidelijk gekneed. Nu is dat zo rakerig, een beetje zoals je rookworst vlees kneden. En nu willen we dat voor een paar stunden wegzetten. Dat al die spices, dat spijsje, dat kan al afheen aantrekken. Het beste is waar dat ze oversmerken net. Nadat je nachts de dit laten in een ijsshop zetten, in de fridge. Dan nächste dag dat bakken. Maar we hebben dat gisteren niet gedaan, we hadden andere dingen te doen, zo nu willen we dat in een plastic lusje nemen, dan willen we dat laten een paar stunden in de ijsshop zetten. Dat al dat spijsje wordt fijn durchtrekken. Dan schijn. Oké, doe checken maar dat. Nu hebben we dit vleesje laten meer stunden in de ijsshop zetten. Het beste is waar dat über Nacht deed, maar we hebben vandaag niet tijd. So nu wordt het hier nog eenmaal een klein beetje durchkneden. En dan willen we dat hier in een ploot nemen. En dan willen we dat bakken voor 2 stunden, 300 graden. En dan willen we opa zeer schöne sauertjes, lunches maken. Dan hebben we hier een ploot. Dan hebben we een klein beetje ei glipst met een beetje olive schmurts, olive oil. En dan willen we dat hier een beetje fijn neerdraaien. Krijg ze start. En dan willen we dat bakken. We dan nu krijg de oven ophetten, about 300 graden Fahrenheit. Wow. En dan willen we dat bakken. Dankzij. Kijk maar, dan doen we hier een kampje water. En dan doen we met een klein beetje notmerken. En dan doen we dat hier een beetje zo smaak laten. Oh, kijk maar dit. Beetje gaan we maar plat spelen dan merkt ons ergens wat. Nu kijk maar dat. Kraak de staat, dat is een zeer smaak. Nu kijk maar. Kijk dat zijn. Nu willen we dat bakken voor about 2 stunden, 300 graden, 2,5 stunden. En daar wil we schijn het merken. Nu kijk maar, nu heeft dat Donair vlees 2,5 stunden gekerkt, gebakt, 300 graden. Nu willen we dat hier zo. Zo, kijk maar. We hebben nog presenteerd. 2,5 stunden, 300 graden heeft het nu gebakt. Kijk maar. Zo. Nu is dat eruit. Nu hebben we dat laten afchillen.
En dan werden we dat eten. Sehr schön. Nou ja, dan is het niet zo weit. Van der werden we zo'n lunches oder sandwiches maken, dat nennt sich Donair. Dat Fleisch had ik gisteren gebakken, dan lijkt dat even nach am e-shop. Eieralt. So, van der werden we dat reinmerken. Het eerste wat we wel merken is zo'n saus. Een soort saus wat ze gebruiken zum Eberschaben. So, ik weet niet wat het maakt. Dat is zeer einfach. En daar werden we dat merken. Dankzij. Okay, dit is wat we hier aan aanbrengen. Hier hebben we een doosje evaporated milk. Dat is een leche evaporada, dat je een stuk hebben. Dit is niks uit, so dan moeten we een beetje suiker maken. Hier hebben we een halve theelepel schisnick pulva, garlic powder. Hier hebben we een gouded viertel kuffel suiker, die willen hebben, en zo een halve kuffel, maar ik leg niet zo zeer zuitet. So dan denk ik maar een gouded viertel kuffel. En hier heb ik dan een viertel kuffel erik, witte erik. En nu willen we dat maken hier. En ik wil je dit doosje nog wijzen van dichtbij wat het zit. Evaporated milk, leche evaporada, so je kan hem stuk kijken. So, nu willen we dat topreren. Oké, nu hebben we de maatjes erbij. En dan doen we dat suiker door maken. Hier worden vielleicht eerst mal wat suiker en dan nog gewoon smaken. En dan, dat zit er hier, dat suiker zo meer meest verdeeld is. En dan doen we ook dat schisnick pulva, garlic pulva. Zo nog maken hier. Zodat de suiker zo meer verdeeld is. En dan vangen we aan die erik te maken. En dan best je op eenmaal. En dan moeten we hier en dan maar tijd voor het dik worden. En dan moet een beetje geduld gaan. Wow, nu vangt het, dat vangt dan zeer fijn dik te worden. Oh, wow, en het paste eerst dat een stunde stoen laten en dat brokken dit. En want het paste eerst dat even nagaan. Dit brok was schrikkelijk geriert, dat maar plus natuurlijk wat je nog schoffelt nog dat paste design. En dan zo met zo'n stit, nou dat allemaal een beetje even. So, hier is dit natuurlijk dat even schapen, maar het fijn dik wordt. Ik wil je wijzen waar die stek is. Zo, dat lijkt als het dikste wordt warm. En nu werden we dat einde stuk aan e-shop nemen en dan gaan we ons het even hier uitmerken. Dankzij. Zo, kijk mal, hier hebben we dat vlees nu. Hebben we dat zeer dan kolletjes gesneden. Ik heb dat vlees 2,5 stunden gebakken, maar 2 stunden wordt zijn goudjes was. Je daar wordt 2,5 stunden. So, nu werden we ons dat uitmerken en dan werden we ons dat uitmerken. Dankzij. En door heb ik nog de bakkeljan en rode zipplen, die gaan doormaken. Zo, nu hebben we hier een paar laag water neer en dan doen we dat vleesje bijna fijn opwarmen. En dan werden we den Pita hier ook nog een beetje op. Zo, zo staat den daar nog opwarmen. Nu werden we ons een sandwich maken. Een Donair. Oké, dan zijn we nu rijdt hem aan staat. Die lunch maken. Nu kijkt je maar, dat is zo fijn weg. En dan heb je zo opgesneden, wat je nog gisteren is, zo fijn ophoffen deed. Yes, nu willen we dat vlees hier nemen. Oh ja. Zo is dit. Oh, dat is alles zo fijn. Dan doen we een klein beetje, dan fehlt ons vielleicht een lepel. En dan willen we ons dat saus er even schapen, kan je zijn, dat hier een klein beetje staat even. Dat is niet zo dik als ik wil gaan, dat zal zijn, maar dat is hier aan doen. En dan doen we er een beetje zipplen even, zo staat. Met frisse bakkeljan. Klein beetje de bakkeljan een beetje zouten. Dan kijk je maar uit. En dan draai ik hem touw. Dan kijk je maar uit. En dan wat ze dan duiden, wil ik dat wijzen. Dan duiden ze er allemaal in zo'n blanket papier halen. Zo. Weet je waar je een baby eier al gaan? Kijk je maar uit. Schinerie hier met afwassen, maar dat nog een beetje voor uw smaak zit. Nu kijk je maar uit.
Nu, wel, wie eten dat jij met french fries, met iets op een stremels en een blootje saus. Smaakt zeer fijn. Nu wel dat moet smaken. Oh boy, oh boy, oh boy. Nu wel, wie eten. Dus ik immer zei, wel zeer dankbaar zijn dat ons wat je gezegd heeft. Als nu half 8 s'morgens, dat is actually middag oder onkas over. Ik stond vandaag bij tidig op, bij mij is er nu al hierboven middag, zo. Nu wou dat smaken. Ik leg er een beetje kook erbij. En dit is er weinig niet erbij, maar ik leg er weer nog een beetje peperzout. Dat moet ook bij zijn. Dat is een beetje het anti-tomaat. Nu hebben we dit hier moet smaken. Oh, dat is als mijn meesters van eerst wat ik trok voor. Dan staat kan hier weer eens aan. Wauw. Dat is fijn. Dat saus, ik moet er nog een zakken maken. Dan bij eens. Wel eens geraakt dus je samen. Dan de peperzout. En dan zijn kook. Oh. Den had ik buiten. Met ei voor. Dat is met ei voor. Oh, mama. Dat vlees is zo week, want je. Waar je in de pan dan polla goed en aan de vlees te nallen. En dan de te laat, van de voeders is zo meer uitgekeerd, dan de pita brood er nog nat. Wauw. Dat is nu nog genoeg vlees, kan ik de werk even zo gaan. Dat ga je afvrieren, dat je dat aan rust is nemen. Dan ga je dat allemaal rein. Woehoe. Oh, ik moet nog eenmaal wachten met. Ik ga hier nu 2 jaar met je knot, met je kloot. Dat is het weertje was. Merk dat ook. Maar wat anders, dat is allemaal hetzelfde.